Dit grote mystieke gebouw wat bij iedereen bekend staat om zijn wonderschone uiterlijk. Daarachter schuilt hard werken. Daar waar dromen uit kunnen komen. Terwijl de keeltjes warm worden gemaakt, heet ik u welkom. Wie denk je wel niet dat je bent? Sorry, De hele zaal zit al vol. Iedereen staat al klaar, dus denk maar niet dat jij het kan maken om zo laat te komen. Moet jij eens goed naar me luisteren. Jij bent het lelijke eentje hier. Ze zitten echt niet allemaal op jou te wachten. Sorry Frank, dit zal niet meer gebeuren. Lijkt mij kont dik in deze broek. Wat zei je? Sorry dat ik zo laat ben. Oh, was je er nog niet? Kom snel, ik voer die af. Ja, is goed. Erika, waarom ben je zo laat? Vijf minuten, meiden. Waar is Sophia? Sophia! We hebben een probleempje. Waar is Sophia? Waar wachten jullie op? Wat moeten we doen, Frank? Weet je wel wie daar zit? Dit is Peter de Zwart. Staat bekend om zijn analytische en erg kritische en doorslaggevende recensies. Vindt hij je werk niks? Dan wordt het niks. En dan kan ik nooit meer zo'n ster als Michael da Costa Velé in mijn producties. Michael da Costa Velé is een grote ster in de muziekindustrie. Doorgebroken in Womanizer 1, 2 en 3. Hey Frank, het is maar een suggestie, maar... Heeft hij nog aan je kinderportemonneetje gezeten? Dat lege, gore ding van je? Ja, die hebben we wel nodig en die moet goed gevuld worden. Hoe bedoel je? Ga maar niet voor de gek. Hup, ga hem halen. We hebben een probleem. Sophia is er niet. Ze is nergens te bekennen. Wat moeten we doen? Peter de Zwart zit in de zaal. Mijn hele carrière staat op het spel. En ook die van jou, als we nu niet zoiets verzinnen. Wat problemen? Ik los wel op. Wel weer typisch, hè? Zo kan ik het ook. Jezelf naar de top neuken. Slet. Wie kies je? Wie ben jij? Ik? Nee. Jij. Erika. Wat? Erika Bouwman. Ik ben achtergrondzangeres. No, no.
Vanavond jij bent Sophia. Zij? Zij? Ik? Jij. Wat een prachtig verhaal. Dit kleine, lelijke eendje die hier uitgroeit tot een fantastisch, prachtige zwaan. Helemaal op eigen kracht. Ze heeft er gewoon geweldig voor geknokt. Oh, I love show business.